Wij zijn nu in de trouwzaal van het gemeentehuis en dus de aftrap van de Admiraliteitsdagen. En alle mensen die iets mee te krijgen hebben, het weekend bezig binnen, in de voorbereiding bezig geweest binnen, die ben je nu in de trouwzaal. Hoeveel vrijwilligers heb je onder je hoede? Wat betreft de catering ben het ongeveer 30 en de gastvrouwen. En de activiteitencommissie die had ik nog je vrijwilligers bij hun activiteiten. Nou leert dat er ook zo'n 30 wezen. En dan binnen er ook nog al je instanties die hier op de dagen binnen en ja, op vrije basis steeds maar van alle litten. Is er nou ook een grote wissel in de wacht om samen te zezen? Nou, dat ben altijd gewoon die naar Safalier zezen van nou, hou er even mee op. En, maar er ben ik een hele grote groep steeds maar die dit hier wegkomt. Welkom iedereen in inderdaad de trouwzaal, de zaal van de verbintenis. Een zaal waar een heleboel mensen die met elkaar de verbinding zijn aangegaan rondom de Admiraliteitsdagen. Het gaat erom dat de mensen die hier komen, dat die opnieuw ervaren hoe geweldig dat feest is van de Admiraliteitsdagen hier in Dokkum. En de roem van dat feest, dat breidt zich steeds verder uit. Dat horen jullie, dat horen wij. Ik ben 2 jaar gastvrouw op een scootjes. Ik denk dat het gewoon leuk is om mensen te ontvangen en welkom te heten. En ja, ik ben wel wat dat omgeeft heel makkelijk daarin, dus ik denk dat het wel vanzelf gaat. Ja, want het is natuurlijk wel echt het feest van Dokkum en het brengt zoveel mensen rondom ons mooie stad hierheen. En dat stoot daar dan deel van uitmaakt is natuurlijk wel heel erg leuk en dat voelt als een eer. Wat is jouw taak tijdens deze Admiraliteitsdagen? Ik assisteer bij de demo's op het water. Van de jetskis en van de KNRM-boten. Bij de vorige organisatie zat ik bij iemand op de boot te helpen en eten bezorgen bij de vrijwilligers. Ik heb eigenlijk altijd geassisteerd bij de organisators. En nu 2 jaar help ik bij activiteiten. Het kan heel hard regenen en dan komt ook niemand bij je activiteiten en dan is het een beetje saai. Nou, ik help 4 dagen en ja, meestal heb je ook nog 1 vergaderavond, dus 5 dagen.